Ik zal je dwasse gedrag corrigeren en zorgen dat je op het rechte pad blijft. Ik wil geen recht pad. Ik wil kronkels. Een afgrond. Zei jij dat? Dit ziet er heerlijk uit, kelner. Denk je dat er iets aan mijn oren mankeert? Ja. Ja, wat? Ja, tante Joop. Hé man, waarom is die roze? Waar gebruik je dat voor? Pas geweld gebruikt als ik het vraag. We hebben een reservering. Fantastisch. Hondenkak. Hondenkak.